pakken dan. Welkom met Barus Vlogs. We zijn hier in Rotterdam. Onderweg naar de clipshoot van Royston. Featuring Dinero. What up Dinero? You wait. Dinero in de back sowieso. Team Barus. Met Barus Vlog. Vlog nummer 1. We zijn op de clipshoot. Royston Drenthe. De première. Dokla komt net aanlopen zoals je ziet. Het gaat helemaal worden. Alleen maar camera's daar in de back. Het wordt nog drukker, dus stay tuned man. Oma zei, voor een sigaret moet je nooit gierig worden, want dan geeft je toch een ziekte. Dus een sigaret moet je ook weggeven. Moet je niet roken eigenlijk, gewoon alleen een jonko. Dus is niks. Dokla in de bek, we gaan dadelijk lekker een jonko roken met Dokla. Ik rook niet jonko. Ik rook niet jonko. Dit is Promax, hij staat vlak naast Onkel, omdat Onkel die jonkers aan hand heeft. Je weet toch? Dus dan weten jullie het. Twee oudjes bij elkaar. Hier is 120 jaar bij elkaar nu op dit moment. 145 jaar. Chief op de vlog. Nee hoor kinderen, is niet waar wat hij zegt. Hij zei, hij heeft te veel gerookt. Daarom moeten jullie niet roken. Blijf op school. Hey, dit moeten jullie niet filmen. Je ziet toch? Wacht eens op Royston, die man is er zo. We beginnen. Clipshoot. Ja toch, Royston in de house. Je ziet het. Big man in de house. Ja, 100%. Dank je. Ay, ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Oké, niet gewild, niet geliefd. Dat weet ik wel. Wie de schoen past, trekt de man. Veten strak vast. Oude boys uit de doos. Kan gewoon, ik flow gewoon. Hyper dan een Blackberry. Black en black op z'n track. Velen gunnen niet. Zie me hier en daar. Zie me gaan. Lopen naast float up. Shine, want ik ben nog nice. Zwemmend in mijn mind like ik kan slows. Wat weet jij? Voel mezelf de underdog. Toch shine. Flow nice. Jullie praten veel te veel. Maakt niet uit, doe wat ik wil. Leven sneller dan een film. Om mijn haters zijn gefilmd. Jullie praten veel te veel. Maakt niet uit, doe wat ik wil. Leven sneller dan een film. Om mijn haters zijn gefilmd. Hi, live op de clipshoot. Roya Drenthe. Volg hem. Roya Two Faces. YouTube, Instagram. Alle shit. We wachten nog steeds. Mijn niffel is net binnengekomen. Ura Productions. Je weet zelf, maar we zijn hier. Promax in de building. Dinero, what up, what up. Hierna ga ik jullie meenemen naar de clipshoot. We komen hierna uiteraard nog een paar andere beelden waar ik jullie mee ga nemen naartoe. Ja, je ziet het vlog op vlog. Vlog op vlog. Vlog op vlog. Lab. Ja man, we zijn hier in onze Royston Drenthe. Check die man, Roya Two Faces. Die man is laatst Paasweg uitgebracht. Binnenkort onze sessie. Het Barus Online. Volgen jullie allemaal Barus Online. Volgen jullie allemaal Barus Online. Barus.com. Je weet het, we zijn binnenkort weer terug. We pikken shit. Dus we gaan knallen man. Blijf de shit volgen man, zou ik zeggen. Stay tuned. Ja, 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 ja. Oké, niet gewild, niet geliefd. Dat weet ik wel. Wie de schoen past, trekt de man. Veten strak vast. Oude boys uit de doos. Kan gewoon, ik flow gewoon. Hyper dan een Blackberry. Black en black op z'n track. Velen gunnen niet. Zie me hier en daar. Zie me gaan. Lopen naast float up. Shine, want ik ben nog nice. Zwemmend in mijn mind like ik kan slows. Wat weet jij? Voel mezelf de underdog. Toch shine. Flow nice. Jullie praten veel te veel. Maakt niet uit, doe wat ik wil. Leven sneller dan een film. Om mijn haters zijn gefilmd. Jullie praten veel te veel. Maakt niet uit, doe wat ik wil. Leven sneller dan een film. Om mijn haters zijn gefilmd. Jullie praten veel te veel. Maakt niet uit, doe wat ik wil. Leven sneller dan een film. Om mijn haters zijn gefilmd. Jullie praten veel te veel. Maakt niet uit, doe wat ik wil.
Leven sneller dan een film. Om je haters zijn gefilmd. Ay, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ay, ay, ja, ja, ja. These niggas got two faces. Ja maar mensen, welkom terug. We zijn hier ook. Heb vertrouwen in Gio. Giovanni? Het is een beetje donker. Ja, hier. Ja, we zijn er. Welkom terug. Vlog 1 nog steeds. We zijn hier met Niet Parkie. Niet Parkie, promo, je ziet hoe het gaat. Wacht, SO, je snapt het toch? Turk in de bek. Ga al die mannen eruit We racen. gaan even karten. Ja toch, sowieso, je hoort wat Niet Parkie zegt. Het is donker as fuck, jullie zien niks. Je ziet niks, maar sowieso. Wacht eens op Seppa, sowieso. Hij komt dadelijk eraan en dan gaan we verkarten. Dus stay tuned. Yo, what up man, what up? Wat weten jullie van Baris What up, online? man, what We up? gaan Silverstone eventjes die racebaan eventjes helemaal opfokken. Ja man. We zijn hier in de Seppa vlog en de Baris online vlog. Check die shit, we gaan karten. Iedereen is in de house. Helemaal lijp. Pro Max, helemaal lijp, Seppa. Seppa is vlog. Vaker aan het zeggen. Pro Max is heel Wat er gebeuren dan? We gaan gewoon super lijp doen. Ja man. Mikkel is er, snap je toch? Check hem, Coffeeshop Bagheera. Snap je, sowieso. Is een van onze mannetjes. Shout-out naar Coffeeshop Bagheera. Shout-out naar Stut. Al die mannen, dat zijn onze mannen. Ja. Coffeeshop de Stut. Loyale trouwe gappers met gruwelijke wierie. Check it out. Je ziet het zelf. Stut. Wat zien we hier? Ja man. Ja. We zijn tot het eind gekomen van de vlog. We gaan nu weer terug. You know. Ik hoop dat jullie hebben kunnen genieten. Met een Seppa, een Royston Dresden, Pro Max, Eura, snap je? A+ Events. Lori. Abonneer, like this shit. We out there.